Hoi, ik ben Marie-José van Bolhuis, GGZ Noord-Holland Noord, een geestelijk verzorger in Frankrijk vandaag. En ik doe het alfabet van de levenskunst, de G van goed genoeg vandaag. Maar zit niet perfect, maar goed genoeg. Akkoord, de opstelling, goed genoeg. Een liedje van Wende, waarin ze zingt, het is goed, het is genoeg, ik ben meer dan goed genoeg. Het is goed, meer dan genoeg, ik ben meer dan goed genoeg. En ik vind het een prachtig uitgangspunt, goed genoeg. Zoals ik al ooit eens geleerd heb van iemand, het beste is de vijand van het goede. Door heel veel het beste te zijn, door nog beter eruit te zien, nog beter te studeren, nog beter een mens te zijn, nog een leuker mens te zijn, een aantrekkelijker mens te zijn. Dat is de vijand van het goede. Ik ga er tegenwoordig maar een beetje van uit dat ik goed genoeg ben zoals ik ben. Dat het allemaal beter kan, maar dat het goed genoeg is. Dat ik ook goed genoeg ben. Niet meer en niet minder. Ik ben ook niet een mislukkeling. Ik ben ook niet iemand die alles verkeerd doet. Want dat goed genoeg kan twee kanten op. Hè? Je kan meer en beter en geweldiger. En je kan je ook slecht voelen. En goed genoeg is die lekkere middenweg. Goed genoeg. Vanuit mijn spiritualiteit kan je zeggen, in Gods ogen ben ik goed genoeg. En laat ik daar dan maar op vertrouwen dat dat zo is. Laat ik het niet beter weten dat ik niet goed genoeg ben. En ik ken ontzettend veel mensen die zich niet goed genoeg vinden. Niet voelen. Die lopen op hun tenen. Die schamen ze zich voor zichzelf. En dat is dood en dood zonde. Zowel degene die veel te veel willen, als degene die zich veel te slecht voelen. Kan je er niet op vertrouwen dat je goed genoeg bent? Dat het goed genoeg is? Ik zelf doe dat graag. Dan kan je zeggen, ja, daar word je een beetje lui van. Dan hoef je ook niks meer te veranderen. Nee, daar ben ik het niet mee eens. Als ik me goed genoeg voel, kost me dat heel veel niet stress. Ik bedoel, ik heb geen stress. En vanuit dat gevoel dat ik goed genoeg ben, heb ik het lef om te zingen. Want het is niet perfect. Heb ik het lef om te gaan leren, me verder te ontwikkelen. Want ik ben niet bang dat ik het niet kan. Maar er is wel een verlangen in me om het te ontwikkelen, om te leren. En dat verlangen is heel wat anders dan dat het moet omdat je anders niet goed genoeg bent. Ik zou zeggen, jij bent goed genoeg. Durf erop te vertrouwen. Durf erop te bouwen. Dat scheelt stress. En het levert geluk op. Kijk, de zon breekt al door. Als dat geen bevestiging is. Goed genoeg.